Welkom bij weer een nieuwe aflevering van Fruitjen Marijtse. En deze hele week bezieken we om zoen en green eten te sieren. En dan ik nog een beetje betaalbaar. Ja, want het is een nieuw jaar, hè, dus we willen alle jaar zelfs weer een beetje goed beginnen. Ik ben wel heel benieuwd wat is gast voor jou het van die mooie naam heeft. Ja, ik zou het net weten. Eén ding weet ik wel. Het budget is €10 voor 4 personen. Dat is net een soort, hè? Nee, dat is net een soort, nee. Nee. Oké. Maar doe is dat. Ik kan Oh, ja? die ding trouwens alvast wel verklappen. En dat is? Uw gast voor jou het is veganistisch. Oh, nou, dan heb ik er wel een uitdaging bij. Ja, welkom bij Fruitjen Marijtse. Douwe Bijmin had geen vlees of melk in de tos. Hij is veganistisch. Hij houdt van etensieren. Hij is oprichter en voorzitter van PAS, Platform Armoede en Schulden. En hij wil graag met de mensen die in Jermoed praten. In plak van oer deze groep praten. En dan gaat het net alleen nog om mensen in de bijstand, maar ik, ZZP'ers, mensen met een baan of ouderen. Maar yieldzwarigen zoen eten. Dat is haast net het dwan. Hoe kan dat oers? Het is vooruit een grote verrassing hokker producten de gasten meenemen. Hij had nog wel een basisset van ingrediënten die te broeken mooi. Die was kroen, kniflok, rijmen, nuutjes. Welkom bij u in de keuken, Douwe. Mooi, dankjewel. Leuk dat je er bent. Dank je. Wat had je van je man om douwen? Nou, een beetje in een winterse sfeer. Is er een soort moeite verdienen? Ja, om binnen het budget te blijven. Goed Daar, zo. daar heb ik het meeste Die moeite mee. €10. Ja. Dus daar komt toch wat in. Ja. En wat krijg je voor €10 op tafel? Dan mag ze even zien. Dan mag ze even zien. Dit heb jij de jongen. Ja, dit herkennen we. Dit heb jij de jongen. Een hele grote mensen kennen dit net. Nee, en toch hebben we juist er een gast gehad. Die eerst dacht ik even van, wat is het hartstikke werk? En juist hebben we een gast gehad, die hier het ik maar aan. En dit is palmkool. Palmkool. En het is een typische wintergroente. Het is een beetje een zusje van de boerenkool. Ja. Het komt uit hetzelfde gebied, het Middellandse zeegebied. Italië, Tunesië. Ja. En dan is het wel... Ik vind het een van de lekkerste ingrediënten in de winter. En daarom heb ik maar aan. Ja, Ja, natuurlijk. tuurlijk. Ik zie even wat we hebben, jongens. We hebben de palmkool. Ik ga hier... bleekselderij. Wat heeft hier? Dat is een verrassingje. Dat heb ik bij mij uit de koelkast halen. Dat is currypasta. Dat is vegan currypasta. Beetje heet. Heerlijk. Koolkast. Ja, Kikkerjetten. Ook het goed zeg. Ja, klopt. Lekker. Arabisch. Juist er hier week een mails bij. Dit zijn mooie champignonsjes. Hey. Worteltjes. Citroentje. Dat is satar kroen. Oh, lekker. Wordt een hele proteïne Arabische landbroek. Is heerlijk te combineren met sausje met kokosjoghurt. Dus dan... Er zit al een richting dat in. moet ik Nou, zeggen, nee, ja, ik heb Dan- mij nog. Ja, denk maar dan- ik kan me dan- zo dan- voorstellen dat je iets inkoopt en je moet ik nog binnen een budget bloeien, dat je al een beetje aan het eten sieren bent. Dat doe je toch Ja, dat doe altijd? je, dat doe Ja, je. toch? Ja, dat is- En dat hindert ik niks. Ik ga nooit denken. Ik zorg even Doe verder. betekent even wat we hier Laat van mij Marijtse eventjes, kennen. laat mij even zwitten. Hey Douwe, ik dacht van, de beste oprichter van PAS en zo'n vriend hier ik vastzitten. Wat zijn dingen die stand zien komt waarvan als je denkt, goh, dat... Daar schrik ik toch van, of dat hier ik net dacht, of... Ja, het is het platform Jermoed en Schulden. Eigenlijk word je helemaal net door het bestiert. En wij komen steeds meer zien, de steeds groter wordende kloof tussen Erem en Riek. Steeds meer band die eigenlijk in de Lietse Loegel komen. Die het maaidwang kennen. Dat vind ik eigenlijk een van de meest schrijnende dingen. En wat zie je dan bij zo'n band? Nou, dat ze bijvoorbeeld heel recentelijk hebben het een maatje gewoon mooi een PBN die op de basis kwam mijn kamp mooi weer. En dan jongens de pyjama door en dat die bij een pesten worden.
En dan wordt er gezegd van... heb je nog steeds die oude pyjama aan? Heeft jouw moeder nog nooit geld om een nieuwe te kopen? Dat wordt Dus letterlijk zo zijn. dat soort Ja. wrange dingen. Maar ik word het hier en Van Bern en Squon. En eigenlijk vind ik dat een van de slimste dingen, dat Bern... Uitsluiten worden. uitsluiten worden. Ik eigenlijk gediscrimineerd worden. Ja. Omdat hun ouders net zo produceerd hebben. Ja. En dat is... Ik vind er bijna niks van. Is Nee, toch? Van, nee. Dus dat is een van de dingen die we vanuit Pas Friesland oppakken. Wat komt dan zien altijd door eten gaat? Nou, heel vaak ongezond. Prottezout, prottezwiert, prottevet. En dat valt ik op in de supermarkt. Dat valt er een hele protte mensen net op. Maar de goedkoopste dingen zijn altijd onderom. Hè? Ja. Ja. En maar ze zeggen hoeveel mensen daar het spul bij hebben. Ja. Ja. En dat is... en daardoor krijg ik ongeveer 40% van de bijen in Jermoede het een maatje met overgewicht. Ja. Het terk met een maatje. Ja, maar die producten. Ja. Hey, wij gaan niet maatje, dat Ruitje er dadelijk uit is wat die ervan maatjes zullen. We vregen ik alle dagen aan de gast van, hey, waar is mijn naam, waar give je voor iets hier? Dat was Selma mijn naam. Ja. Welkom Selma, leuk. Vertel, waar ken je elkaar van? Nou, ik werk een keer in een echte achterstandsweek in Haas, Lieswiekje. Haar Membi, voorzitter van de bewendingscommissie. En op een gegeven moment verschijnde er na een paar maanden een jong vanke in beeld. En dat was Selma, de dochter van die voorzitter. Ja. En toen dacht ik, waarom dat vanke weer? Waarom is het te squallen? Toen was ze 18, jongetje ook. En toen ben ik er maar in gesprek eigenlijk. En toen hebben we eigenlijk elkaar een beetje voelen en elkaar een beetje steund. Ik naar Oorswijn gaan. Minder tussen de mensen die puur in Jermoeren zitten. En even de woorden vrouwt en dan squallet daar. En daar heb ik haar een beetje steunt. Oh, wat Dus, mooi. Ja, dus, nou, dan geef je lekker eten van maatje. Ja. Wat zie je maatje voor Selma Ruitje? Bist eruit? Waar ga de palmkool? Daar ben ik uit. We zijn hier in een restaurant, dus we zijn hier te gast. In de koelkast sneupt. En toen kwam ik maar bier eruit, maar toen kreeg ik mij van ja, maar is je misschien al van ja, ik drink geen alcohol, maar ik maak je dit warm, dus de alcohol gaat eruit. Je maakt er een beslagje van, een bierbeslagje. Van een Belgisch biertje. Daar komt een beetje blom, want dit zijn mijn basisingrediënten, die gebruik ik. Ja. Ik pak er nou vast even in waai. Dat is deze, een kruid, dat is koriander, daar ben ik heel blij mee. Want dat past precies bij die curry's en dat ding. Wat over. Deze moet even strip worden, moet ik die vregen. Ik heb haast net iets alles nodig, dus daar kerst ik wel wat maar weer omnemen. Mooi zo. Maar daar kerst het wakker. kerst het even wakker. Door wij net, we maken een beslag van bier, maar blom. En die bladeren, dat wist het wel, want dat heeft zo vaak niet. Ik wat mooie lange bladeren heb, als ik 2 stukjes heb, heb ik meer dan genoeg. Miranda. Ja. Dan maakt een salademaatje van de tomaten, die snijden we als in stukjes. Ik ben chef salade. Ja, daar komt deze kruiden komen erbij. Satar, hè? Is Ja, dit? ja, oh, heel dat is lekker. zo lekker. Dan maak je net alles gebruiken, maar je maakt een sausje van. Maar die kruiden die moeten we oprieden, die lossen we daarin op. Dan doen we daar een beetje raspen komkommerdij, dat we die idee. Helemaal goed trouwens. Die doen we daar doorheen. Dan de citroen, die raspekazen over die bakte, frituurde koolbladeren in. En hier maak ik een soort saus van, want ik wil nog een beetje van die saus hebben. Dat komt hier doorheen. En dan hebben we die koriander erbij. En een beetje blom, dat is voor mij. We zijn eruit. Goed zo. Oh, dat is Nou, waar. Is het eigenlijk een goed keper dat je veganistisch bent? Nou, die hoef ik geen vlees te kopen in ieder geval. Nee, dat is vlees wel duur. hartstikke duur. Tenminste, een hele protte vlees is duur. Maar is dat ook de reden dat het veganistisch is? Nee. gewoon idealistisch. Ja. Ja. Alleen al als je staat hier in Friesland bijvoorbeeld in het beeld, hè? De helft van wat er verbouwd wordt in het beeld is voor bistenvoer. Ja. Dat kunnen we beter broeken voor meesgevoer. Ja. Dat zou ik al een concrete oplossing wezen. Ja. Is daarom eigenlijk veganist? Nee, maar dat is een van de dingen. Nee, ik vind
Eigenlijk de uitbuiting en mishandeling van beesten vind ik eigenlijk het slimste. Ja, Dat is de hoofdreden. ja, dat snap ik. Hey, en wat komt zien hè, op mensen in Jermoed leven? Of hoe kun je dan wel zo'n eten? Of is dat zo mogelijk? Of dan zou je al van de supermarkten zien al die zoekerproducten. Ja. Dat kom ik een soort zien bij ben. Hoe kan dat oors? Wat? Nou, als je in Jermoede zit, dan kun je haast net zo'n eten. Dat is heel moeilijk. Ja, hè? Ja, want het is... Want dan kom je toch vaak, als je nog vlees eten, dan... Ja, nou, dat is duur. Dan komt Ja. hij in de plofkippen Ja. en de... Dat is hartstikke moeilijk. Dus... Wat is dan nodig om dat toch te verhoren? meer inkomen. Maar hoe dan? Nou, bijvoorbeeld... wij denken heel vaak dat, of mensen denken heel vaak dat jermoeden vooral bij mensen met een uitkering zit. Maar dat is net zo. De helft van de mensen in jermoeden ben gewoon werkenden. Maar legalien, dat zijn ZZP'ers die geen goed inkomen hebben. Dat zijn senioren die alleen nog maar een AOW hebben en amper pensioen. Dus het is een hele grote groep, heel verschillende soorten mensen. Dus Dus is meer inkomen. ja, meer inkomen, dat is het allerbeste. Maar zou het ik net een publieke taak, ik laat ze ergens lezen, een publieke taak van de oerriet wijzen kennen? De zwaring van zo'n betelbaar eten. Ja, Krijg dat ze het vervierregelen? je kunt bijvoorbeeld zeggen dat de BTW op zoene dingen, op fruit en op groenten, dat je dat er al haalt. Dat scheelt al een heel stuk. Ja. Hè, dat scheelt niet op procent. Ja, want als je de keus hebt, dan is dat gewoon te duur. Hè? Ja, En dan ga je gauw van, Ja, want je mat eten. je mag maar zeggen wat mensen keer heb je, wat ze zorgen in de winkel. En vaak de onbieringen. En daar zit meestal net de allersonste dingen bij. Nee. Dat is... maar je kunt natuurlijk je kunt het minimumloon bijvoorbeeld omheen van, hè? De AOW omheen van, de bijstandsuitkering omheen. Dat maakt het al samen verschil uit. Als je daar 100 of 200 euro in de maand bij doet, of je steert dat er bijverdienen wordt in de bijstand. Ja. We hebben maar net 400 euro bijverdienen worden. Ja. Dan hebben mensen romte. En dan heb ik zin om op de slag te gaan. Maar dat is nou vaak helemaal net leend. Nee, en dan wordt al het initiatieven deerslaan. Ja, want als je nou in de bijstand zit en je accepteert een part-time baan, nou, dan ben je nog steeds voor een gedeelte in de bijstand. Maar mensen zijn hartstikke onzeker. Wat gebeurt er met mijn taslagen? Ja. En dan krijgen ze achteraf de alrekening. Dus doen ze maar niks. En dat doen ze voor veiligheid. Ja. Veiligheid en die angst. Ja, die angst. Dat ze letterlijk mooi naheffingen komen Ja, en boetes en dat soort dingen. En, Ruitse, ik moet even een skaaltje hebben voor de... Ik wil graag een skaaltje hebben voor de... Ja, die heb ik. Saus. Die heb Hoeveel ik. bist je? Nou, dat komt aardig Zeg ik nog in niet de een strompje richting. doen? Ja, doe nog maar een beetje, want het is ook lekker als een snackje. Hè, Ja, ik. Doe ik dit Die- zo goed, hè? Nou, fantastisch. En dit dan? Ja. Wat was dat maar dan? We gaan je nou net het hele verhaal naar Jermoed. Dan doen we dit net voor. Nee, ik hoort ik helemaal net fut. Nee, maar je had lights af van, ik word net broeken. Nee, ik denk maar even mooi. Nou, als je dat doet even sa, dan pak je die even sa. Dan snijdt die even sa. Ja. Dan heeft een mooi rugplakje. Ja. Dan snijd je nog even verder. Ja. En dan die door de saus. Dus dit is voor die. Ja. En dan krijg je een lepeltje. En dan zal ik dit even doseren, want daar gaat het om. Dit is dus die kruiden. Die Staat daar? Staat daar. Die komt er terug. Ben trouwens ik heel duur, hè? Ja. Deze kroon. Maar dit komt Maar uit dat eigen... hier stuur zijn. Die komen bij mij in de keuken. Hier Dus, stuur zijn. Ja, nou, ik heb toch ook iets uit de eigen keuken. Heb ik bom. die zit net bij de En dan 10 kijk ik- euro in. Nee. Maar ja, goed, dat doe ik net alle keer. Wat je hebben. Hè? En dan... Trouwens, ik zou, de vriezer is je grootste vriend, hè? Als je aan eten zien bent en je wat minder. Want je keep je, op een gegeven moment van de reclame, keep je iets meer in. Ja. Ja? En dan zeg je gewoon van, oké, nou is het goed cape. Nou cape ik het. Ja. Ik maak je dingen vooruit en je vries het gewoon in. Ja. En een vriezer is net een afvalbak, hè? Want je denkt van, ik heb wel een beetje hoer en dan doe ik het er maar even in. Nee. Je Maar moet ik vergeet het dan heel vaak weer. ja, maar het is wel... Een vriezer is de grootste vriend.
Is dat een goede tip? Ik heb geen vriezer. Nee. Maar als je hem al hebt, dan is het je grootste vriend. Ja, maar dan mag ik, zullen ik eens zo makkelijk zeggen, ja, dan keep je het 10 kilo van dit, het 10 kilo van dat. Maar mensen die maar jarmoer in de winkel staan, die ben op centen aan het uittellen van, kan het wel, kan het net. Nee, dat klopt. En die ging niet waar hier nog is. Nee, maar oké. Maar ik net als ze wat oerharen. Nou, ik denk dat er niks zo blijft. Oké. Dat is, Nou, dit is een slaasinterview, want ik kende natuurlijk ook het frituren en ik kijk het net wie het erin was. Dus als het met goed rosseling was en hier even oplezen was. Doe ik even. Was dat die hele, nou de hele stikje? Lietstikje? Ja, er even terug. Ja? Terug die kokos en maar die Ze zat daar. zat daar. Heerlijk, lekker. Straks komt er een mooi citroen oer die palmkolen heen. En ik maak hier nog wat van. Die champignons en die kikkerjetten hier, die ging ik lekker eventjes wakken. Tegeren maar die knolselderij en die wattel. En die snij ik nog even. En zo'n, ja, knolselderij zeg ik. Het is bleekselderij. Tje, er zit het treden niet. Tje, zo. En die trek ik eens uit. Die. En dat is vervelend dat die erin zitten. Dus die trek je er gewoon samen. Die... Hup. Als de saus er trots zit, maak je hem aan tafel. Want dan Ja, maakt dan ik de kun rest wij aan nou... tafel, maken stoot het aan. ja. Als je wij even bij Selma. Ja, doe dat even. Als we het hebben over de toekomst en zoen eten en Selma do bist krek voor de tweede keer bij mem worden. Dan vind je het heel belangrijk dat in band dat weten hoe belangrijk zoen eten is. Wie dat voor jou oors? Bist je daar oors in worden nou? Nou, ik sta zelf ook graag in de keuken. Dus dat is natuurlijk ook wel een ding. Maar toen het minder maar die gier, toen wie minder maar eten doen de gong of dan is het meer overleven. Ja, dan ben je gewoon meer mee bezig. Hoe kom ik door de dag heen? En nou ja, voor mij was het bijvoorbeeld ook... kan ik bier halen of kan ik sigaretten halen of dat soort dingen. Dus dan ben je eigenlijk helemaal niet echt bezig met gezond zijn. Of, ja, en je wilt jezelf dempen, want je wilt eigenlijk nergens aan denken. Ja. Dus Ja. ja, Dat, hè? Maar je zegt ik dat vaak mensen ik in een soort chronische stress komen, hè? En net meer maar eten aan de gong binnen. Terug jaren moet bij gelijks. ja, net alleen net met eten. Als je langer in jarmoedersituaties zit, vaak met schulden. Vaak in combinatie met een lage geletterdheid. Hè, dat mensen ik heel veel dingen net lezen kennen. En ik net begrepen. Dan ontstaan er al je orenmechanismen. Mensen verzwargen zichzelf net goed. Kind geen mooie goede kleding. Gaan vaak net meer naar de toskendokter. Als ze ziek zijn, gaan ze net naar de huisarts, omdat ze bang zijn dat er weer extra kosten uitkomen in een ziekenhuisonderzoek. Mensen hebben geen toekomstperspectief, geen idee van wat er over een jaar maar haar gebeurt. Selma Sardak, die ben bezig met overleven in plaats van Libië. Maar als we vooruit zeggen en we willen graag naar oplossingen aan hoe het oorskint, wat is dan het allerbelangrijkste wat er dit hier nog gebeuren moet? Nou, ik denk dat je eerst in Selma werd die mensen al hier binnen, die helemaal in de ellende zitten, die net in beeld van een hulpverlening binnen, net in beeld bij de gebiedsteams of sociale wijkteams. En ik net bij de huisdokters. Dat je daar in Selma van hoe krijgen we die te pakken, want daar is de ellende het grust. Ik ben vaak heel ongezoend. Ja. En maar een gebied wat er net uitshot en wat al je ontstekingen had. Ja. En nou, dat weet bijvoorbeeld ik heel weinig meestal. Dat een megabyte. Het tostvlees kan zorgen, ondersteunen tostvlees kan zorgen voor hartfalen, darmkanker, bloedziektes enzovoort. Dat is een van de eerste dingen. En als dan wist dat in jou het ging zien, toen meestal net meer naar de toskendokter. Ja. Dat is Die mensen met in beeld en al dat soort dingen. En dan stukje voor stukje die problemen probeer je al te pellen. En als dat aan de kant is en de meesten vielen zich weer beter, dan komt er ook weer ruimte voor naar de toekomst, misschien weer naar school of naar werk. Maar de oplossing van maar gauw aan het werk, dat werkt net. Nee. Zie je eerst zien ik had wie eten kennen, want volgens mij is het ook wel zin in wat Selma of net? ik heb wel zin in wat, ja, want het begint hier heel lekker te roeken. Nou, het zo vier bist. Nou, de laatste hoorn lees ik erom. Ik had de palmkool, die hebben we een beetje droog maken. Want ja, die gaan we haast frituren, dus die lezen we kleer. En het beslagje laat kleer natuurlijk. Dan begin ik even met het rier bakken.
Een beetje vloeibare boter erin. En je zorgt het goed heet, want dat is belangrijk. Dan doen we eventjes de champignonsjes erin. En die zetten we even lekkertjes maar aan. Mooi heel. Dan heb ik natuurlijk mijn worteltjes en de selderie. Die heb ik eventjes heel kwart eventjes blancheerd. Dat het nog een beetje beet is. Oeh, dat is weer ooien. Die komt erbij. Mooi om en omslaan. En dan pak ik even de echte currypasta. En die doe ik even lekker zo'n tomke erin. En dit kennen we horen wat van pittig. Maar wel, hè? Dus die komt erin. Heb ik er dan ook al meer in. Zo. Douwe houdt van pittig. Nou, dat treft dan. Dat is goed. Die lost nou een beetje op. En die lost straks natuurlijk heel dol op. Ook deze er ik bij toch. Want dan krijg je de saus. En dan is lekker die kokos. Maar het pittige, dat gaat goed. Als laatste doen we die kikkerjetten er terug in. En die ben natuurlijk al geer. Die zoek ik alleen maar warm tomaatjes. Dus dat is klaar. De tomatensalade heb ik klaar. Lekker een beetje koriander erop. Als allerlaatste doe ik straks nog een beetje die laatste komkommer er terug. Want we maken alles maken we op. De palmkool. Die laat je. Hier is het beslag. Dan helst die gewoon zo eventjes een beetje terug dat bierbeslag in. En nogmaals, als je het heat maakt, dan verdampt de alcohol helemaal. Maar dit is lekker, hè. En we hebben zijn als snackje, nou gewoon frituren. Tje. Ja, hij knapt even. Hij sput het nog een beetje in. Maar dat is net slim. Die. En dan liet hem eventjes een beetje uitlekken op een stukje keukenrol. Goed zo. Je snapt het wel, je moet het net in één keer erin gooien. Dan gaat het mal. Hè? Maar dit houdt een mooi knapperig kostje eromheen. Een beetje citroen er nog doorheen natuurlijk. En een beetje zout. Zo. En dat is natuurlijk het grote voordeel dat we even net meer wisten wat de gasten nog allemaal nemen zoen. Want nu hebben we in één keer 2 dagen achter elkaar de palmkool op 12 verschillende manieren. Nou, hoeveel soorten wil je hebben aan elkaar? Alsjeblieft. Die erbij. Doe maar jongens, doe maar. Haha. Ik pak er even een dingetje bij. Dan kijk ik het even een beetje omrieden. Even een beetje omwippen. Zo. En zo mooi goudbruin bakken. En dat komt oer deze heerlijke rierbakje groenten heen. Oké, dan doen we die lekkere kokosyoghurt. Ah, die is mooi stevig, hè. Het laatste doe ik nog even terug. Dat is belangrijk. En omdat het dan behoorlijk dik is, doe ik een beetje van mijn eigen groentebouillon bij. Ik een heel iets beetje. Dus kijk wat te dik. Deze rieren gewoon een beetje terug. Voorzichtig rieren. De groenten mooi zo haren. En dan de kikkerjetjes er terug. Lekker, hè? Mooie grote britten. Lekkere dikke. Heerlijk. Mengen, kort. En, ja, zoals je zegt, ken de komkommer terug? Ja, dat is natuurlijk kennen er terug. Geen enkel probleem. Nou is dat pittig. Dus we hoeven geen oordingen meer bij te doen, maar we willen kennen. Nog een beetje zout. Zo. En nou gewoon om en om. Heerlijk. Lekker, maar die knapperige palmkool erbij en een mooie tomatensalade. Ik maak je het gerucht al. Nou, Douwe. Die is voor jou. Dankjewel. Dat ziet er toch geweldig Prachtig. uit, of net? Ja. Ja, Selma, of net? Ja, zeker. futuristisch, hè? Ja. Wauw, het eten van de toekomst. Ja. Selma, wat ben je plan voor dit nije hier? Nou, ik heb nu het voorrecht om op een boerderij te wonen. Wauw. Ik en mijn vriend die willen graag een mooie groentetuin beginnen om jaar rond van de tuin te kunnen eten. Nou, Dat is een goed idee, Ja, hè? dat is een Super, fantastisch voornemen. Super. En Douwe, wat ben de plan voor het nije hier voor jou? Nou, wij hebben al Sinterklaas en Christ een hele plotte extra geld krijgen om bij te helpen. En wij willen heel graag in 2024 ons project Help, mijn ouders hebben geen geld, willen wij uitvoeren. En er zit theater bij, dan weer wat over de squal niet, moet pesten hoe jij moeten aan te pakken.
maar ik de belangenbehartiging. Dus dat hoop ik dat we dat in 2025 al even lang hebben. Nou, Goeie plan. dat wens ik je hem daar. Ja. Dankjewel. En ik zou zeggen, geweldige ingrediënten. Dank je wel daarvoor. Wij nemen het even thuis. Knapperig, lekker, pittig. Alles had het wat het leven ik had. En een mooie wat het salade. leven- En een mooie salade. Heerlijk. Nou, de vierde weer in. Een vooruitje en maar rijtje. En morgen ben we er weer. En dan beloof ik je een ding, dat we het weer lekker eten.